Want atoli vosim konta pa jaren ide van president. Na atoli sang Massa Gregory Rusland voor NPS jij qua versie afgelopen weekend. Ik kan feliciteren de man. Want NPS taboe 73 jaar. Sorry. Volgens mij 73 jaar de man taboe ja. Dus ik feliciteer de man. Voor een groene partij. De man naar Johan Adolf Pengelstraat. Dat ja de man voor NPS ik fout aki. En de man bij Abi. Wan piki opopo. Afgelopen sata. 73 jaar. De man tapu precies. Ja. Dus de man bij Abi wa opopo. En jou opopo de. O me bussen. O me sama komodo kong. Ja, so taki NPS. Jali bete. La de man die bete taki NPS. Dede. De man taki de man si taki NPS. Jali bete. En NPS is komen. Dus de man bij Abi wan feestvergadering plus kick-off. Voor verkiezingscampagne voeding. Gomiti 2020. Ja. En belangrijk zijn die holy alasama bezig. Die eigenlijk bij de topje voor een ijsberg. Na die massa Rusland die antaki a regering de bezig. No de werk zijn uit voor panti na afobakadang. Dus eigenlijk je Sonsani, je hoopt dat je alleen. Maar natuurlijk, je verwacht voor een man voor Gregory Rusland. Dat je allemaal kon gewoon. Natuurlijk, een politiek podium, man. Maar je verwacht dat je allemaal kon gewoon kon tampu. Dat man, zo je was aan die chu poe uit den doen. Ja, denk je. Maar dat je hebt harde informatie. Dat je naar de regering bent bezig. En walk of god zoeken alleen voor 5 barki miljoen Amerikaan dollar. En de wani potina afo bakadang eke onderpand. Dat je acties even aftaki. Maar dat sang en pasang naar de regering precies. Sane maar denki sevi. Sane maar wani sevi. Ome leinen de sa umu los af kaba. Tuurlijk hem doe leinen voor ontwikkel. Tuurlijk hem doe leinen voor ma douan sani. Want even jij nu wan zo kan wan bij wan pikin bedi. Akantaki na wan piki kasi money yo go. Of akantaki na wan piki zachte persoonlijke lening. Yo go teke a bangi bij a bedi. Dat je paye tete kaba. Even na kosi kasi yo bij teke wan lening. Maar dat begrijpen we best wel. Maar je nog kan je leni ke je de woko boom. Want dat precies dat je regering doet toch. Dus alle de jopo na leni tapu de leni. En de man bij feti voor fenya afo bakadang. En natuurlijk dat je bij de man je taki wel no. Na precies zo de mabe feti na fasani ai de mabe feti na monamo de wanya dana fukaba. Adam buano bunde wanyeng na fugodule inen. En tu a minister voor financiën. Ama no ontken wan de man si kenende. A regere ya kenende te wan san kwado na direct de jombo bali taki ya no tu na leide maile. Maar die volg na reactie voor na minister. Ama giwa reactie tapu samasa Gregory Rusland taki. A minister no taki atolia no tu. Au jape daye ma ye na la so tu fasi we luku fafu duwa leine sabita kiwe probeer fu ontwikkel la konde en fu du ala so. Maar ino kaile so. Ino kaile ni so to. Every taki ye leni we duwambu bepaalde leine fu taki wo kona infrastructuur dat we doen, we bigi pai dati, we sitaki ai go do na sector ya, isabi dat we daar lont toe. Maar constant zijn die mannen bezig gaan alleen niet aan.
Ano taki leni no mag. Maar sabi fa ye leni tu. Efu ye kisi aichondo holu. Da is a got teke leine te. Da bena pasahi aichondo holu vi. Da fa yo pai de pai man. Ana so kalite igwa bang de mai aksi taki habita pai man. Sa de pai man di abi. Ja toch. Aso de mai aksi te igwa fu go duan leine bang. Tuurlijk je mag duan leine fu duan sa ni fi. Abung. Duan leine. Kaya moni di ekisi wan leisi ya mabaye makane ispardo amo moment. Taki no. Me duan leine ye duan sa ni. Mate igwa bangu isi iwani so me money de ba go luku gi tagi oma money di wani de fa money di ekisi no ina o maleni so ika saka kwa ondo omo dene mai luku an fa shanga ifa ika duan leine wa money en dat ika paien baka ook toe maar regere ya na constante mai de bezig gaan aleni sani. En dat onverantwoordelijk even nog maar paide leinen terug. Dat die onverantwoordelijk. Ano taki no mag leni, maar leni zou maar pai. Leni ka do wan niveau da wo kwanga de dati fossi. Dat je wo kwanga de dati upoti piki so wan se baka, upai pai mande, da we leni baka we duan ta ni baka fu ontweka la konde. Maar if je leni so da baka tin ali no te wa poi pai de pai manda fa odu. Efu no boy pai de pai manda sa odu da danju be lige ita mu kwai ni wada da gwai ni sama na baka da uja fuka no to. Daarom ik hem taki de mayaso. De gevaarlijk en hoeveel ding. En abundat na moment ja de dwing pe hoe daarna vooravond voor maken we een keuze. Omdat we bepaald toch. We bepaald hoe alleen zich die VV. En de mij doet de sani, de mij haalt de aardigheid uit. Na vooravond pe umu maken we keuze baka. Daarom een potje voesta na wang. Een potje denken na wang. Voor zorgen dat je verandering kwijt. Van mij taki ya mide, taki baka taki. Ano taki leine no mag du vi wan du ansani, musu du an leine fu du ansani. Abung. Maar no kai lenye ke ede na iwoko. Leni chado wan niveau da iteke bo fosi du sai mu du. Ano pepe leni we lenya inya konde ya. So dati a kon gay taki na dati na woko van minister voor Financiën. Leni money. Agaya mana ta sanye du. Even wiki die passa volgens mij naar die leningen. Die de man gi aan sluit af. En nog bij kijken. Taki apisitoli voor opperheimia as stuur daarmee kon erbij. Natuurlijk dat die na sa de man de bezig ete. Dat hij nog de vast ete. Maar hij gi aan alleen taki. Na den dungu kambasan die de man de bezig gaan ding. En het kan nooit goed zijn, zeker in zo'n situatie, we kruipen uit de komoto uit na a crisis die bede, safi ai so je kai gomo bete, ja, dan wanto yo go teke zo'n gambi gilene baka en go poti a dan a stuurdam ai ni panti. Dus maar denk ik dat je woko, trouwens de man voor VAP giet een verklaring uit, niet zo lang terug. Dat je eigenlijk door actie na procureur-generaal voor luku aan fasi favu potimasa hoefdraad bakatrali. Want vanwege a feit dat je de abia bibi, abia denki, dat je a overtrainen obligo plafond. Dat je na a niveau tjanga peu mag leni. Isabi dus, ja, dat jou een hippie story voor de man voor VAP. Isa de giwan verklaring, de man zijn een persbericht, ja zo. Mensen kon waan niet zeggen zo. Dus dat de man taki jo actieprocureur-generaal voor informatie die man zei Gregory Rusland tjakwa do afgelopen weekend sata die passade na fuyali day voor NPS. Dat die
a procureur-generaal dan amudu ondo suku ja na apistoli fu massa Gregory fu hoefdraad ja zo minister hoefdraad fu financiën omdat de mataki de no ka verstaan ano de duidelijk sade ma wani go doanga money because satanga so ye go mitu wan verkiezen pe na regering o kengi da ino ka halen aini ye de taki IT mung sebi mung fosi averkiezen ye go sluit so alleen to dat wat aki na meina nga konde ya dat wan taki umu poti ya wase meke is don luku meke ta man corrigeer wat me bedoel ano begin voor a certain termijn voor you. Want je kan begin taki accomoda na niet eens taki na zelf de regering sevi of sang. Maar je kan go sade la konde op aan zo alleen na vooravond voor a verkiezing toch. Ja, te tak de sang de mau fen taki na itaki boom. Te tak de sang de mau fen taki de tegen ontwikkeling. Mag je lenen een bepaalde money, een bepaalde periode. Maar na constant, de mij go dohanga tori, constant. Dus a constant, hoe jij nya fuka constant. Maar na PDS si fu go leni gam o me miljoen. Ete fu poti a fu bakadang a panti. Dan was nya de bunto, was nya de buanga u. En mama tegen taki naar Rusland vinden, maar echt op de schoen Rusland vinden. Maar sabi na op de schoen of na op de schoen. Maar belangrijk is dat na onbehoorlijk bestuur voor naar regering ja zo. En ik denk dat je zo'n regering sana e verdien. Dus ik hoop dat je alle de voorbereidingen die de man betreft. Ja. Fu. Doe alleen ja dat de maar laten dat na. Me roepa regering op. Me roepa president op. Dat de maar liba pistor dat die. Bika mino sabi. Mia sabi. Die sang de man de ook gebruikt na 5 barki miljoen. Ik vind we hebben een aantal zaken. De maar lenen een aantal money die verschillende sectoren kaba. Voor Dusani, voor ontwikkelen. Dat is prima, dat is goed. Als wij horen, ja, zou niet meer doen. Maar u no moet lenen te eigen buiten uw portemonnee. Dat moeten we niet doen. Dat is gewoon niet goed. Isabi. Dus maken de man stop en vooral van we gaan naar verkiezing. Minister Hoefdraad in afgolen in no money. Tang te een nieuw minister voor Financiën kon dat even ruimte de mogelijkheden de bepaalde visie denken de dat de man doet het ori. You have got do more. En zeker dat je go om de bedragen ja zo. Dus we hopen dat je de man tegen die zit in harte. En heeft de man ook tegen toe. De 25 mei. Dan. Je hebt al ruimte. Je hebt al ruimte echt voor. Wijs de man erop. Ja. En je hebt recht daartoe. Want de man is dongi den sevi. Maar de man is sidong. Voor woko giu en dwing ook toe binnen wet en recht. Dat is belangrijk. Want atoli die taki even in jouw weekend na atoli voor maar kan de tamau ka bestemo aandacht ning. Atoli fu. A go to die woko na in de buurt van VOJ school na Brokopono. Soms zie je acties even van bepaalde sani kan. Misabi ondo deze Kenya pansa even me abi bohou met een goede hoor. Da atoli aso be taki kaba. Ja.
Atolia zo betaki onder ADCDK en waarschijnlijk mi denki de beko stopping. Maar hoe in hemelsnaam taki de man fene okasi bakafu go wokwa go to kosu be fasiko. Oh, toen ik begrijp de man bezig in de buurt voor Anani strand. En wokwa go to. En nadat ze zei bevreemd me. Nadat die je een reactie voor minister Sergio Akimboto. Taki deno ginoa vergunning. Ja, ginoa sama noa toestemming. Voor woken nabij a school of je school. Naar Brokopondo Centrum. Of ook toe nabij a Anani strand. Dus hij acties even. Fa de man. E woken de dat pede. Maar fenya toestemming dan. En toen me bedoel wasan die best stop kabane. Gewoon de man go bigi woken baka. Dus wasan ja de zuiver toch. Nou, wat ik mooi die luku voor takanga DC voor Brokopondo, maar sa finisi. Voor ja fini fatolia. En eventueel zo toe pas klare antwoord dingen. En niet dat te de man stop de man ono da baka wang of tuyali. Dat de man begin aan de soort praktijken de bakken. Dus dat is mijn hoop. Maar was goed voor Fina info more duidelijk. Voor kan Jemo Abba een stuk doen. Ja, een jaar reden van president. Nou, ik heb hem taki. Mijn opvolging helemaal. Ja, reden maar. Want toen, Santaki. Natuurlijk, de Wakabaya Wogo, Mosidong. Aliki, sa president Taki. Maar hoe zap Taki een begrotingstekort. En in een begroting voor 2020. En dat ja, de bijkans 1 miljard, die 1 miljoen Kotaki. Na begrotingstekort. Die ja, liden. En dat president dat je want toezani. Ongeveer aan bijkans 2 uur lang aan mij denken. A president taki. Ja, atak ja toli voor afo bakarang ook toe. Ja, ik heb van tijgi zo net. Tak afo bakarang ik kwam niet sanana en dat die nou een mooi moment a president kan. En hebben we een gebruik voor feliciteren of gigantangi beter gezegd. Gigantangi naar deze maar die ben ik mogelijk deze maar die ben froisi. Isabi alleen met agi president aan deze maar gigantangi want deze man hij verkeer aan 100% goede van je taking. De omstandigheden voeding op de dodo. Baka 100 jaar inderdaad. Die Sural Koegwe. En nog steeds. Dus man hij vol goede omstandigheden al zodanig. Ja. Is dat dus de pisitoli des even naar Sandy. Bekijk dan hoe kataki 100 jaar. Dus maar lever in. Gisana konde en dus maar kies jouw waardering daarvoor. Maar uka taki de sama die betang in de gebieden die froisigwe dat de sama den offende a waardering voor a bijdrage die de lever lever die de lever in jakonde isabi dus hoe denk je dat je veel meer moet doen voor konde sama ja zo toch je moet zeker in die gebieden pede dan pede go set op de konde op. Dat hoe go luku de sama inderdaad. En ik denk dat je konde moet tegen verantwoordelijkheid naar Pisiazo. En niet alleen aan woorden voor bedankt de sama. Maar gire sama daadwerkelijk naar waardering. En niet de omstandigheid van de dan pede dan. Voor gire wa mo boensani. Isabi. Dus ik hoop dat je
Ja, natuurlijk. Ja, reden ja. Anoman komo. Isabi. Maar eerstvolgende regering moet teken dat die voor luku echt naar omstandigheid voor densama ja zo de konde ja zo sa de sare ontbreken en dat die regering teken verantwoord doen naar staatsana konde teken naar verantwoord toe. En dan met name met roepen politieke partij ABOP en ook een politieke partij BEP op. Ja, die het treedt op naar voorgrond. Eke keiharde busikonde partij. Ja, voor de man lassie de pisitolia uit het oog. Tere ma niet de regering. Isabi, dat doet tegen de tolia zo mee. Kijk, het is 100 jaar Suralco vertrekt. De mij leveren dankjes aan konde. Dus allemaal leveren wat wezenlijke bijdrage aan een makkelijk voor komen tot tampesi. Zeg het zo voor Samaide. Metaken zo. En die desama komen tot kabas. Sanden sama vinden daarvoor terug. Desama go vooruit. Ja, de go vooruit. Dus men roept ABOP zo BEP op om echt te kijken, mino sabi, if de man poti desan ja zo in de partijprogramma. Natuurlijk een algemeen beeld voor ontwikkelen binnenland. Dat is mooi en waar, maar mi vind dat je deze man moet kiezen speciale aandacht. Ongo lukken de omstandigheid voor deze man ja zo. Van voor krik de gebieden ja zo op. Van voor kom aan de nodige, broodnodige voorzieningen die deze man hebben van nodig in die gebieden. En ik vind dat je staat moet dragen zorg daarvoor. Ja. Natuurlijk, dat is algemene ontwikkeling. Dat je in doezanya in die gebieden. Maar let je van dat je een speciale ei moet de voor zeker de randvoorzieningen in die gebieden. Ja, zo. Vind ik. En ik denk dat je hem de mogelijk. En ik denk dat je kon deze allemaal toe. Voor een bijdrage die de gebieden, de dorpen ja, zo liever. Dus ik verwacht het echt. Ik verwacht het echt voeding. Zeker BEP, ABOP. Dat de man make walk of en dat de man onderstreept de pisitoliaso. Ja. Vet gedrukt ook toe. Dat je binnen de regeringsprogramma's. Dat die de man go luku de pistolia. Eindelijk de regering ze de nemen deel. En zo heb je ook andere gebieden naast. Voor Marowijnen ook toe. Hij niet denkt. Die de behandelen we. De maitakia ba juma pe tondo mongo tapu. Inderdaad. Bijvoorbeeld de sama van juma na constant de be me je dynamite sutwanda o mesani weet ik veel. Isabi. Dus de man go luku de gebieden er zijn de omstandigheid van de konde de anno 2019. Sa de normale voorzieningen die de ontberen 100 jaar die de man die je kon de gue a staat vende om eens aan die voeding multinationals ja zo. Dus ik hoop dat je echt met name met taki BEP ABOP dat de man potide zijn ja zo serieus de lugu de pisitolia zo serieus en dat de man pakt ding ook toe op. Zo heb je mo. Next mo. Denk je wel, lea zo gitire. Tamarang ukataka ba to lief broko pondo ke van tijgi dat jou wang. En tama ook toe nadat hij na team die bij de bezig aan de hearings ikataki van grondenrechten toli. Dat tama 1 oktober de ma overhandig de ma woko sa de woko pocha pampila jo overhandig alles aan minister Edgar Dikang en natuurlijk kom ik een verslag hier daarover. Was afa toli voor de pamaka natuurlijk tama o probeer voor actie minister voor jening. Fa pisitoli de.
Isabi, alhoewel vorige week nog mee bij Chai qua visitaki. De man gi aan taki. U ziet grenslijn no de. Dat die no mag de een probleem. Isabi. Dus, maar dan hou je precies van minister helemaal overhandig de documenten. Ja, minister. En dan minister op zijn beurt, me denk ik. Ochangi president. En van daaruit de man vining. Voor zijn de nationale assemblee voor de man. Bespreek de conceptwetten. Tjaigo Abba na grondenrechten vraagstuk. Goed, me denk je ja. Even next no demo. Zou behandeld die na dat u taki anga Marcel Pinas is de gopoti de kunstwerken ving ado het een stichting Kibi gebouw. De taki de woko fu bouwasiko mekasiko en de poti de sanyado Marcel Pinas na taze gi an taki eng anga wan commissie onder leiding van Jules Weide Bos bij taki raadsadviseur ex-president. En de skoifengo na masa Miranda die de coördinator voor Solugu taki asiko kong. Maar de taki go jabe kaba fene de CVT, maar as kreken taki is de poti de sanfien ado. En ook zo taki aba lenen die mogelijk na konde wango do aan minister voor Financiën. Dat die masa Gregory Rusland voor NPS ja Ecuador afgelopen weekend taki de wanigo leni 500 miljoen Amerikan dollar. Maar nadat tinala de wani poti na voor baka dang eke onderpand voor finjali ne zo. A minister no ontken. Isabi a minister dai lo lobe taki de lukwala zo tu fasi voor fade kan fende money leni money ala de zo tu sande. En ook toe taki even over een jaarreden van president. En natuurlijk ook toe aba a go to oko. De man die ook go to in de buurt voor VOJ. Broko Pondo was aan die nog kan service volgens mij is go to de vlak in de buurt tappen ook toe. Dus ja, ik zie ze vares aan kan. En ook toe de man ook go to na in de buurt voor Anani Strand. Dus dan zijn sowieso zijn die de Wamluko en natuurlijk we proberen voor vinden meer informatie over dingen zijn ja zo. Maar goed, me groet u de 9 minuten over 2:30. Ja. En tiden Monday tama today we ko daw. Jai baka overigens tama sikwe begin. Dus me hoop taki itake bunse ka news ko yali. Ja. En de pikin se dat de kaba. Isabi te bij nyum patay nyum tasa sowieso. Je de gebrand Fuguasco. Dus heel veel succes. News ko yali. Tama de pikin jogo. Incident succes. En natuurlijk mega begin. De wan begin pe. Ipoti de alfas. I de gemotiveerd. En dat i denk ik dat je wist zou komen. Je moet slansko jali af aan een succes. Hij tanga je godo. En natuurlijk at een groep middelbare scholen denk je wiki voor oktober de start. Alhoewel BVL kondig aan dat je de gwijni actie. Want deel voor de leerkrachten die de lagere school deze de jij niet als volgens mij. Dus was dat precies voor de leerkrachten die melden de anormaal of niet. Maar belangrijk, BVL kondig aan dat je de actie. Maar kan je voor nu, nou zie echt voor hoeveel, want dat de middelbare school nou begin officieel eten. Maar heel veel succes, Tama, de ouders, ook toe leerkrachten, scholieren. Heel veel succes aan een jong school, jali. Ja, groet u. Tjai is even letje voor ons aan de, isabi de nummers. Ik kan vind jou altijd 87 88 547 of 892 5148. Ik kan bellen ook tot op 485871 en dan ik kan informeren hoe Sande even een tolly lekkie. Maar goed, na vergeten ook tot die 8:30 dat wabi gongo saboto. En ja, gongo saboto. Dan we besteed ik zo aandacht naar een jaarreden van president.
Ja, en ook toe aan toetaas aan dit programma. Tamoy oli sevi en geniet van een monde bakadina. Ciao. No, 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 no.